geen gehoor zijkant huis. Eens kijken weer, zou je dat dan ook Frans en Marianne voorstellen? Er is immers wakker, anders dan mag ze geen... Oh. Hij is inderdaad immers aan het koken. Nou, dan ben je geen gehoor. We doen braaf wat er op het bordje neven de voordeur staat. Oh. Goeiedag. Goeiedag, zeg eens. Gij ziet er niet uit als een Marianne, dan ziet gij zeker Frans. Ja, is dat goed? Ja, hartstikke. Wie kwam, wat je weer zien toevallig? Dat je toch alleen staan toevallig, hè? Ja, kent Of je het niet? programma? Nee. Onderweg? Nee. Nooit gezien? Nee. Oh, Kijk er niet naar, nee. je kijkt niet naar alleen. Nee. Ik leg het even uit. Oh. Want platbrood of Nederlands, wat heb je het liefste? Nou, heel plat, dat versta ik ook niet, denk ik. Oké. Hoor. Nou, goed. Wij rijden door de hele provincie Ja. met ons autootje. En als wij iets zien waarvan wij denken, daar zou wel eens een leuk verhaal aan vastzitten, dan gaan we die mensen opzoeken en dan proberen we een praatje te maken om te kijken van, wat is dan precies het verhaal? En nu is dat in dit geval vrij duidelijk. Ja. Jullie zijn helemaal klaar voor kerst. Ja. Maar aan de andere kant, wat mij het meest interesseerde, dat waren dat kussende stelletje in de voortuin. Oh, ja? Is dat, bent u dat met Marianne samen? Nee, toch niet. Nee. Nee, maar gewoon een stelletje. Nou, maar ik denk, dan moeten hier wel Nee. twee romantische mensen wonen. Nou, Hoe is het met de romantiek, Frans? zit niet meer zo gemakkelijk allemaal nou, hè? Rustig gewoon op de oude dag. Ja, goeiedag. Goeiedag, ik ben een beunaar. En voor God gebeunen nou. Dat ga ik je niet vertellen. Oh. Is dat een bekende buurman? Nee. Nee? Nee. Maar Frans, zomaar een romantisch stelletje. Ja, Ja, dat zit er al zo lang, zit er ook al 20 jaar. Dus, dat is maar toch, wel door jou neergezet. ja. Ja. Ik heb nog nooit zo'n leuke kerstvrouwtje gezien trouwens ook. Nee? Frans? Die niet. Nee, Die zit er ook al jaren, ja, altijd. die staat er ook al jaren. Elk jaar. Maar de zwaartekracht heeft geen enkele invloed op haar, hè? Nee. Heb je vast al gezien of niet, Pascal? Nee. Niet? Ja, want dat vind ik ook weer echt jouw afdeling, Pascal. Pascal die houdt wel van een, hè? Ja, kijk eens. En, oh wacht, daarachter staat er nog Zit één. er nog eentje? Frans, hoe kom je aan dat spul? Ja, die kunnen kopen, ja, of niet? Ja, dat kun je kopen, Ja. maar wiens idee was dat? Van jou of Marianne? Voor mij helemaal niet, ja. Niet? Nee. Het is van de zoon en van de vrouw, zeg maar altijd. Die vond dat leuk. Ja. Nou, toen kocht ik er altijd, hè. En wie doet dan dat versieren? Dat ben je zoon, die woont daarnaast. Oh, de zoon woont gewoon naast jullie. Oh, dat is wel handig. De zoon is de buurman en de buurman is de zoon. Yes. Is hem dat? Ja, geen geval geen. Oké. Hij moet het anders doen. Die was Nee. even thuis. Bij papa en mam. Ja, zeggen dat je naar het anders toe ging, maar die woont hier naast. Dus Oké. nee, die doet het altijd, elk jaar. Dat versieren. Ja. Want dat is een Ja, echte kerstliefhebber. ja, helemaal. En Marianne, waar is die nu? Nou, die zal zo helemaal klein zijn, die moet dadelijk ook naar het anders doen. Oh, het hele gezin dagen. gaat naar de tandarts. Ja, Ros. En Frans Of zelf? is het- Nog niet, Oh. Niet zo gek op de tandarts. nee. Nee, dat is zo. Maar ook niet zo goede tandjes dan? Of wel? Wel, Ja? ze zitten nog wel, of tenminste de helft nog wel erin, dus. De helft. Meestal, ja. Hey, en volgens mij zijn jullie ook liefhebbers van... Lekker buiten zitten, ja.
Wat blieft? Lekker buiten zitten, of niet? Nou, ja. Aan zwemmen dan? Oh, lekker. Het is nou dicht. Ah, Hallo. dus zodoende. Is het een beetje een gezellige buurt, Frans? Ik zou het niet weten, dan gaan we eigenlijk niet met de buurt op. Want Weet ik niet. je bent liever op jezelf. Ik wel. Ja? Ja. En werk je nog? Ja. Goed? Dat zeg je zo van... Ja. Weet ik nog wel, ja. En wat doe je dan als je werkt? Vrachtwagen. Vrachtwagen. Ja. En dat gaat toch allemaal goed met de rug en zo? Ja. Ja, ja. 2 keer in de week nog, dat is genoeg, hè. Dat is genoeg om rond te komen. Nee, zo'n beetje. Ik ben toch zo met pensioen, hè. Dus een paar maanden dan doe ik nou rustig aan, hè. En ga je het dan missen, het werk? Nee, ik mis niks. Zijn we niet bang. Nee, ik mis eigenlijk niks. En wat doe je dan graag de hele dag, Frans? Als je niet hoeft te werken. Ik ben altijd aan de gang. In de tuin ben overal aan de gang. Iets maken, van alles. Jij bent een echte in de beste zin van het woord, een huismus. Jij bent graag thuis. Ook dat, ja. Ja. Graag thuis en graag op vakantie. Maar ja, dat zit dit jaar ook niet in, dus... Hè? Met dit... En waar gaan jullie graag op vakantie? Hé, dat Oh, moet ja. Marianne zijn. Ja. En waar gaan jullie graag op vakantie? Turkije en zo, hè, die kanten uit. Waar het warm is. Ja, warm is ja. Lekker in de zon? Nou, nee. Niet. Nee. Gewoon niet aan in de zon zitten ervoor, hè. Nee, Je dat bent doen we geen bruinbakker. niet. Nee. Zijn wij niet. Dus in de schaduw, maar wel een lekker temperatuurtje. Biertje erbij. Ja, dat wel. Lekker hapje eten. Jazeker, Kijk. dat hoort erbij. Oh, dus hier staat vast en zeker ook ergens een barbecue. Die heb ik ook, ja. Ja. Nou ja, zwembadje, barbecue'tje, kacheltje volgens mij. Kakel, televisie, alles, dus buiten. Oh, is dat een Zo. beetje Welk? Ga me toch niet vertellen dat er een sauna in zit, hè? Nee, nog niet. Nee. Oh, nog niet? Kan misschien nog wel komen. Oh ja, dat is wel lekker, hè? Nee, dat is een verwarming van het zwembad. Wat daar staat. Onder het zeil. Dat is een verwarming. Ah, oké. Oh, Het is geen airco, het is een verwarming. is dat een warmtepomp? Verwarming, ja. Ja. Voor het zwembad. En dat werkt goed? Jazeker. Wat is jouw lievelingstemperatuur voor het water? 27? Voor de vrouwen ja, of meer nog ja. Want die had al koud, dus... hè? Wat staat daar nou? Nee, dat is zo. Het is toch leuk, hè? Nee, dat De doet... kleine bliksem McQueen staat. Kennis? Nee, want daar... Oh. Ja, hi. Oh, wat een keurig opgevoed kindje. Ja, dat proberen we, hè? Oh, wat een leuk mannetje. Klein is toch altijd leuk, ja. Hè? Of niet? Kunt houden, die stok? Gaat goed hoor. Lampjes. Ja? Altijd, vaste prijs. Wat leuk. En volgens mij ook fan van Max, hè? Ja, zijn wij ook, ja. De vlag heb ik er nou uit, dan heb ik de kerstboom nou staan, hè. Dat zit helemaal op de vlag Oh, dus van Max. hier hangt normaal de vlag in. Ja, de vlag van Max. Onderin de lange stok, weet je wel. Daaronder de stang, dan de lange stok van Max. Maar jullie delen eigenlijk, hè? De zoon en jullie delen de gevel, hè? Want de zoon woont daar, toch? Ja, Of niet? ja. Dus de vlag van Max hangt er even goed nog. Ja, die 2 zijn we- keer zelfs. Ja, die zijn van hem. Ah, die is van mij, maar ja. Dus zo En doen de we. snoeischaar heeft Frans volgens mij ook graag in de hand. Die heb ik ook alles moeten bijhouden, hè.
Jouw huis en jouw tuin, dat is jouw trots. Ja. Kent er mee deur, hè? Hoe ben jij in Tegelen terechtgekomen eigenlijk? Want volgens mij ben jij een Brabander, of niet? Nou, een Gelderlander. En een Gelderlander. Nou ja, van het werk toen, hè. Dus, of voor de centrale, maar dat is een tijd geleden. Dus ja, je bent 22 jaar geloof ik, ja. Maar bevalt jou goed hier? Valt goed hier, ja. Hey, en nu ik toch bij een enorme Max Verstappen fan sta. Die is net weg. Die is een Mercedes-fan. Denkt u het hoor. Oh, ik dacht Max Verstappen is net weg. Ja, die is ook net weg. Oh, jouw zoon is een nog grotere fan? Ja, Ja? ja, dat is helemaal dat. Ja. Wanneer wordt hij eens een keer wereldkampioen, Frans? Nou, niet een goede auto hebben, Ja, ja. of niet? Zet hem in de auto van Hamilton, dan is hij volgend jaar kampioen hoor. Ja, maar ik denk dat je er meer in de auto van Hamilton kunt zetten en dan zijn ze volgend jaar wereldkampioen. Ja, daarom. Ja. Nou, Ik vind het eigenlijk niet zo spannend, die Formule 1. ja. Dat ligt er al aan, soms wel, maar ja. Het is nou een beetje alsof wie het meeste geld heeft, die wint gewoon. Nou, nee, denk ik niet, hè. Want ik denk dat niemand er zoveel geld in pompt als die met die sterretjes voorop rijden. Nou, dingen is ja. Nou is het van Stroll, hè, de oude. Dus je hebt toch geld zat. Of zei je dan? Ja. De vrouw van hem. Oh, dus dan moet Max misschien in zo'n roze auto gaan rijden. Dat zou het wel niet doen. Nee. Wat doen jullie met kerst? Tot slot. Hoe bedoelt je? Nou, het is... Eten? Of maar niet? is bij jullie meestal veel volk over de vloer met kerst? of Nee, niet? nee. Oh, dus bij jullie is het niet zo... jullie kerst is coronaproof. Gewoon rijden, ja.